Dominee Orlando Bottomblij zocht enorm uit naar zijn nieuwe baan bij Vrije Baptistengemeente Nehemia in Dokkum. Daar begint hij 1 januari. Maar hij heeft niet tocht dat hij in Dokkum uitkomen zou. Ik wilde niet eens de gesprekken aangaan. Maar mede door mijn vrouw ben ik aangemoedigd, joh, laat ons toch een eerste gesprek aangaan. En van het eerste gesprek zijn er meerdere gesprekken gekomen. En er is iets van binnen in mijn hart gebeurd, waardoor ik echt nu kan zeggen, ik ben ervan overtuigd dat God mij roept om in Dokkum te gaan dienen. Bottomblij stiert 30 juli nog aan de basis van Nehemia in Dokkum. Dus viel het echt wel een beetje als thuiskomen. Hij had er nog aan en tegelijk ook een duidelijk doel voor eigen. Ik verlang wel ernaar om heel veel mensen in Dokkum die het geloof zijn kwijtgeraakt. Mensen die door teleurstellingen de kerk de rug hebben toegekeerd. Wat natuurlijk heel veel gebeurt in heel Nederland. Ik hoop dat ik die mensen opnieuw enthousiast kan maken voor wat het betekent om Jezus als je redder en als je vriend te leren kennen. En God in je leven van iedere dag te ervaren. Dat is voor mij het allerrijkste dat een mens kan overkomen. De landelijk bekende prediker loekt vaak een soort kerkgangers naar de diensten. Dat zou ik budget te kennen dat dat bijgelijks ten koste gaat van Bertel Drachten en de jonge baptistengemeente in Burgum. Maar zelfs zocht hij dat oors. Drachten is een veel grotere plaats dan Dokkum, waardoor ik denk de afstand en het fijne van het kleine naar een grote, dat het minder aantrekt. Misschien op Burgum dat het enige invloed zal hebben, maar laat me zeggen, daar ga ik me niet in de eerste plaats op richten. Orlando Bottomblij zal parttime aan de slag in Dokkum en houdt zijn werk bij gemeente De Verbinding in Amsterdam voor eerst aan. Ter besluit wil hij nog wel even wat kwijt over het nijs van zijn beneming. Ik wist niet van jullie uitzending, maar afgelopen maandag en dinsdag was ik in Amsterdam. En overal waar ik kwam werd ik gefeliciteerd en eerst verbaasde ik me erover. Maar toen werd het bijna normaal van iedereen weet het nu. En over het hele land krijg ik van mensen appjes en mailtjes van geweldig gefeliciteerd en we zien er naar uit.